belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het traject om op Curaçao te beginnen met vaccinatie tegen COVID-19 verloopt voorspoedig. Deze week moet de koeling aankomen waarin de vaccins kunnen worden bewaard en in de tweede of derde week van februari moet worden begonnen met het vaccinatieproject. In eerste instantie gaat het om mensen boven de 60, mensen die in de zorg werken en mensen die chronisch ziek zijn. Dit vormt in totaal 37% van onze bevolking. Dat is de eerste groep die zal worden gevaccineerd. Er rijden vandaag geen bussen van ABC Busbedrijf. De buschauffeurs zijn boos. Ze vinden dat de overheid geen aandacht aan hen heeft. En daarom zijn ze begonnen met een staking, in ieder geval voor een dag. En daarmee willen ze van de overheid toch een reactie op hun verzoek om iets te doen aan de slechte financiële situatie. Er was een ultimatum voor vandaag gesteld, maar de overheid heeft volgens hen niets laten weten. ABC Busbedrijf heeft een grote schuld en onder meer wordt voorgesteld om de bustarieven te verhogen. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Dien Rozier maakt geen onderdeel meer uit van de Democratische Partij. Dat heeft het bestuur van de Rode Partij gisteren bekendgemaakt. Rozier speelde de afgelopen periode een belangrijke rol in de fase naar de verkiezingen toe. Maar volgens het DP liggen de overtuigingen van Rozier en de partij toch te ver uit elkaar. Milieuorganisatie SMOK heeft dit weekend laten weten dat Kork, de mogelijk nieuwe exploitant van de raffinaderij, een valse start heeft gemaakt. In een persbericht gaf Kork vrijdag aan dat ze bij een eventuele herstart van de Isla aan een geleidelijke verbetering van de milieuomstandigheden wil werken, totdat aan de beste internationale normen is voldaan. SMOK wijst er echter op dat Kork geen tijd heeft hiervoor. De rechter bepaalde 2 jaar geleden dat de overheid ervoor moet zorgen dat per 1 september 2020 de raffinaderij aan moderne milieunormen voldoet. Wat SMOK betreft kan Kork dus niet beginnen met milieunormen die onder de maat zijn. Afgelopen weekend is ook weer gecontroleerd of mensen op Curaçao zich houden aan de coronamaatregelen. Er zijn 44 processen verbaal uitgereikt, vooral aan mensen die zich niet hielden aan de regels van de avondklok. Ze waren op straat terwijl ze daar geen toestemming voor hadden. Ook zijn er boetes uitgereikt aan eigenaren van winkels die toestonden dat mensen in of rond de winkel alcohol dronken. Nadat de bevolking van Curaçao binnen enkele weken 4 keer te maken heeft gehad met een blackout, moet de directie van Aqualectra zich morgen melden in het parlement. Er staat een vergadering in de Centrale Commissie gepland op verzoek van de MFK-fractie. Daarbij zal ook minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina aanwezig zijn. Onderwerpen zijn onder meer de algehele situatie van Aqualectra, de blackouts en de wijze waarop Aqualectra mensen wil compenseren die schade hebben geleden door de blackouts. Afgelopen weekend zijn op de Chacaprideskade de rolluiken verwijderd voor de verschillende verkooppunten van groente en fruit al daar. De rolluiken in het hart van Punda waren oud en vaak gedeukt. Op deze manier ziet Punda er weer beter uit, zo meldt de Extra. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.